Ik ben het meest geschrokken van mijn team. Toen we te laat waren begonnen en het misschien niet gingen afkrijgen, maar gelukkig is het toch gelukt. Als ik het opnieuw zou moeten doen, zou ik de taken misschien wat eerder aan beginnen, dat wel iets verder dan dit is. Het mooiste moment, vond ik, was toen. Om de aantal mensen te zien die echt daaraan meedoen en die een bepaalde passie hebben daarvoor. Wij zijn van de richting lasconstructie. We hebben een sheetpress gemaakt. Dat is gesmolten plastic gaat daartussen en dat wordt samengedrukt tot een plaat, plastic, te recyclen. We zijn begonnen met alles te zagen. Daarna hebben we alles op de tafel gelegd, haaks gezet, goed gekeken naar de tekeningen en toen afgelast en afgewerkt. Het moeilijkste was het haak zetten en het mooi aflassen. Gewoon heel nauwkeurig werken, kijken, een paar keer controleren en dan lukt dat. We hebben verschillende soorten zaken geleerd deze jaar en deze heb ik toegepast bij dit project. Zoals aflassen, omhoog lassen en slepen en zo. We hebben samengewerkt met 3 leerlingen van de richting lassen en onze leerkracht. Wij hebben deze shredder verder in orde gebracht van vorig jaar. Want vorig jaar was die elektrisch gezien helemaal niet in orde. Dus wij hebben een lakje verf gegeven en elektrisch gezien is die nu wel helemaal in orde. Hiervoor hadden ze het kastje zeg maar vastgezet met zipties. Dat mag eigenlijk niet. Dus wij hebben die vastgezet tegen de frame zelf. We hebben de wieletjes onderaan gezet zodat die mobiel is. Daar zit een TMB, een relais, drukknoppen, verlichting, zo om te weten als hij aan of uit staat en zo. Ik heb geleerd om goed vooruit na te kunnen denken. Gaat dat allemaal in orde blijven? Gaat dat niet onderweg stuk gaan? Gaat dat mobiel kunnen zijn om daar te geraken? Enzovoort, ja. Dus wij zijn op bezoek geweest bij Plastic IQ. Ze hadden ons verteld van welke temperatuur de plastic moest smelten. En ook hoe de temperatuur verdeeld moet worden in de sheetpress enzovoort. En ja, dat was wel interessant om dus te horen. Dat was ook heel mooi daar, ik ga heel eerlijk zijn. Van de shredder is alles in orde, maar van de sheetpress, ja, normaal gezien moet lasten dat nog allemaal in orde brengen. Eigenlijk was zo meer de bedoeling dat wij dit eerst af zouden krijgen en dan zouden we naar elektriciteit gaan. Maar ja, met oefeningen wat we hier en daar en we hebben moeten wachten op de platen, omdat ze dat hebben moeten bestellen allemaal, de onderdelen. En ja, dat was of te laat aangekomen of wij waren dan juist met een oefening bezig wat ook in die periode af moest, dus dan konden we hier niet echt altijd aan werken.